Het is een wedstrijd volgens mij dat je van tevoren denkt, wordt moeilijk. Maar wie weet kunnen we bonuspunten halen. Als je nu achteraf terugkijkt, zat er nou meer in deze wedstrijd? Ja, ik denk dat er sowieso wel meer in zat. Ik denk dat we onszelf eigenlijk een beetje tekort doen. Natuurlijk, je komt weer goed in de wedstrijd twee keer. En dan krijg je twee keer, zeg maar, heel snel weer een goal tegen. En dat is wel een beetje lastig, ja. We zagen dat als met name jij in positie werd gebracht, dat de verdediging van PSV daar best lastig mee had. Maar het gebeurde zo weinig. Waar lag dat aan? Ja, natuurlijk. Het lag een beetje aan ruimte voelen, ruimte zoeken. PSV had ook gewoon de bal, waardoor wij zeg maar, aan het verdedigen kwamen. En waardoor wij niet echt zeg maar, in de aanvallende kwamen. Ik denk na de goal, na mijn goal, zeg maar, dat we met meer lef speelden. Ook in de tweede helft, dat we ook gewoon gas gaven. En dat je dan gewoon ook tot deze mogelijkheden komt. Zo had misschien wel eerder gekund. Ja, had zeker wel eerder gekund, maar zo verliep de wedstrijd. Hoe gek is het eigenlijk dat je bij PSV een wedstrijd speelt? Je hebt een assist, je hebt een goal en toch sta je met lege handen achteraf. Ja, is lastig. En natuurlijk voor je persoonlijk is dat wel goed. Maar ik denk in deze tijd dat het meer om de club draait. En we hebben natuurlijk de punten hard nodig. Dus natuurlijk mooi voor jezelf, maar het is lastig. Je wil ook graag dat er een beetje mee zit natuurlijk in zo'n wedstrijd. Anders wordt het helemaal moeilijk om van PSV te winnen. In de tweede minuut, de 1-0 voor PSV. Hebben jullie teruggezien? Ik hoorde dat jullie in de kleedkamer hebben gekeken. Ja, we hebben het teruggezien. En volgens mij zei de scheidsrechter of zo dat er een tweede aanval, dat het daarom niet buitenspel was. Maar volgens mij was het gewoon buitenspel voor ons. Dus als dat dan ook nog eens tegen jou wordt gebruikt, dan wordt het natuurlijk heel erg lastig. Eén ding nog, die fases waarin jullie het goed doen vandaag en ook vorige week tegen Vitesse. Geeft dat nou wel extra vertrouwen, ondanks dat je verliest, naar die wedstrijden die komen gaan, Heracles, Cambuur, Utrecht? Ja, sowieso geeft het vertrouwen. Ik denk dat je nu ook gewoon moet teren op vertrouwen. Je moet het laten zien en ik denk dat we het ook gewoon gaan doen. Iedereen voelt zich goed en we hebben er hoop in dat we het gaan halen. Tuurlijk heb je hoop en tuurlijk ben je positief. En als je het niet was, zou je dit ook zeggen. Laat me eerlijk zeggen, zo werkt het. Maar kun jij vertellen of bijvoorbeeld de sfeer, het gevoel nu anders is dan een maand geleden? Nou ja, de sfeer en het gevoel is sowieso anders. Ik denk dat er wat meer leven in zit. Ik denk dat iedereen zich ook nu gewoon bewust is wat we moeten doen en wat er gevraagd is. En dat iedereen zich daar 100% voor inzet. En dat we het voor de club moeten doen. Dus daar staat iedereen 100% achter. Dankjewel.